Dit is de podcast van Omroep Friesland. Pietcast. Nou, Piet, laten we maar beginnen. Wim Brons. De Indian Summer editie is dit. Voor de mensen die het weekend pas luisteren of nog wat later, alvast dus deelneming. Want ja, het was wat minder van het weekend, hè Piet? Ja, het wordt wel wat minder, maar als het nou juist naar deze weekend, nou we hier in Haas, simmer, compleet simmer. En dan heeft de temperatuur nog bij de 24, 26 graden in. Ja, dan denk je het is augustus of het is juni. Ja, ik denk dat menigeen dat een beetje verzucht. Hè. Dat hier we elke een maandje eerder een keer hebben. Nou. Nee, we hebben wel hege temperaturen hand. Nou ja, net elke keer 24, 26 graden. Maar we hebben vooral de buien hand. Ik denk dat de mensen vooral in de Holle het weer de simmer mooi, de buien mooi, het waar wat net stabiel wordt. Ja. Maar we gaan natuurlijk in het noorden, is de oude simmer een hele graad te warm worden. In totaliteit. Ja, qua temperatuur wel, maar het weer instabiel en een soort rein en een soort extreme. Dus mensen hebben het net ondervonden als een, dat zoals deze week een mooie stabiele simmerweek. Nee. Dat is natuurlijk, ja. Maar dus juist ik dat die stabiliteit van de simmer hebben wij. Dus een weekend, is 4 dagen. En het zeker is nu dat deze periode waarin we nu zitten, dik langer vol houden zoeken en toch weer komen die depressies tussen terug. Dus het is net een simmer die lang stabiel wijs wil. Nee. En nou ik nog net in september. Maar het is natuurlijk wel geweldig waar. Je kan er lang boeten zitten. Het is warm, nou wat wil je nog meer? De jongens op het koud toch? Ja. Dat dan nog wel. Het wil het dan wel even, omdat je letter in je tijd komt, wat meer oud. Maar als just, nou ja, de laatste dagen van deze week weer in de junetiden heel warm. Ja. Even voor we binnen zowel op YouTube als in de podcast, waarin Haas, in de Engelse tuin is het, hè? Dit is de Engelse tuin, ja. Langs het wetter, met de bootjes. Even, nou hebben we het niet gezien over de situatie nou en een beetje al over de simmer. We moeten natuurlijk die simmerversissing er even naast lezen. Ja, die simmerversissing daar heb ik van zo'n variatie. Ja. Zwieren buien en te warm. Nou, ik maak die geen hooi aan, maar... Nee, maar want de meeste zijn met een hele hitte simmer. Al die record dit, record dat. Ja. We hebben een hittegolf van regionaal in juni, dat we in het zuiden van Nederland. Dus is dat het ik. En dan heeft net zo volle tropische dagen hond. We hebben net eerste volle dagen van 24 graden en hegerhand. Het is een matige simmer, of het is een simmer met een bol. Krijgt iets onder de warme kant. Maar ik viste weer natuurlijk wel die zware buien. Ja. En die buien heeft dan het beeld bepaald van u als mensen. Ja. Ja, maar ja, wij hebben in Friesland met name met de kraaien natuurlijk, hè? Ja, en ja, overal. Van west naar oost, van zuid naar noord. Overal hebben we wel oerlijst hand opplakken terug de zware buien. Mag ik even zwaaien? Hoi. Hi. Ja, nou ja, in Amerika, de president van de Verenigde Staten, meneer Biden, die had zijn climate change has arrived in de US. Nou ja, dat geldt eigenlijk goed voor u, hè. Het is wel de eerste simmer dat het zichtbaar is en voelbaar en merkbaar. Nou, dat ben ik net maar niet eens. Oké, nou, bron 3. Nou, dat het al merkbaar is, dat hebben we al een simmers allemaal in maken. En dan doen we het de andere kant, wie het warm, wie het heat, in hitterecords, record lange en hittegolven. Ja. Nou hebben we de andere kant jongen. Dus Oorextremen. de oorextremen. Ja. En die oorextremen van de Aronieren, die hebben er bij. En we hebben elk hier nog oerlijst hand terug zware buien. Ja, maar goed, op een of andere manier wordt dit seizoen wel heel zichtbaar. Hè? Maar die overstroming in Limburg, dat begon natuurlijk al mij. Dat snap ik, Wim. Maar uiteindelijk zie je ervoor ik al heel zichtbaar. Ja. Want we hebben sapvolle hittehand. Die hitterecord waren een periode van het vorige jaar dan in augustus ongekend. En als dan daarvoor is die 40,8, wat weer naar die heetste temperaturen. Ja, echt bizar natuurlijk. Echt bizar. Ja, maar nou weer de skeer direct merkbaar en voelbaar. Ja, we hebben natuurlijk gezegd al zijn. Elke keer hebben wij wel een waarbeeldhand, maar gaan we die kant om of gaan we deze kant om? Om het wetter bedoelst? Gaan we dan waarom erin die kant om? Ah ja, ik vind het best, ja. Ja, dan maak je een hele tour, maar ik heb wat doen net. Ja. Of je af door de tuin, dat kan natuurlijk ook. Waarom? Ja, dat kan ik wel even door de tuin. Dat kan ik doen. Even door het skaat nou. En door het skaat.
Maar wat ik duidelijk maatje wil is dat we al jaren met extremen zitten in de simmer. Dat het dus elke keer bij verbaasd dat plakken onderin. Maar nu ben de gevolgen zo groot en zo zichtbaar dat het zit dus nooit veregen. Maar als je nou hoe het warm het gedroegen, de oude jaren en de simmers binnen tieren warm, tieren heat, hittegolven, al dat soort zaken en meer. En dan hebben we de andere kant te pakken. Ja. En dat is de wat minder hittekant en de wat meer, ja, die hittekant is hartstikke weer. Ja, extreem. Ja. He, als dan just naar Limburg, als just naar de landen om je zinnen, die hebben eigenlijk al diezelfde zwierigheden, diezelfde problemen. Ja. Dus en in Amerika is het net voor het eerst merkbaar. Dat is al volle vaker geweest, alleen je maakt het dossier maar. Ja, goed, maar daar hetzelfde verhaal. Een vrij zichtbare hurricane die nog even trol ook naar New York. Ja. En daar nog even de boel onder water zet, ja. Ja, maar dan heb je dus over gebieden, zoals New York is een hele grote stad. Dus als het daar gaat, dan valt het direct op. Want dan zijn niet heel veel mensen. Ja. Als het in de gebieden vaak komt met minder volle mensen, maar minder bevolkingsdichtheid, dan valt het minder op. Maar het is overal in de wereld onder water. Het is overal onder water. Ja, dat is natuurlijk zo, ja. En dan hebben we toen de opwarming. Dan nog een keer zijn, de opwarming is natuurlijk een natuurlijk proces. Een proces wat versterkt wordt toch wij als mensen. Maar ik zeg het nog een keer bij, wij gaan net waarom naar hinder en mijn. Nee, dus iedereen zoekt naar oplossingen, liek het mij Piet. Hè? Ja. Dit is het vraagstuk van deze tijd. Hè? Dus. Hoe lossen we het op? Je wordt net in de Engelse tuin, gok ik. Nee, want dan gaan we de wereldnijs worden. Maar dat vind ik moeilijk om het op te lossen. Want daar maakt de hele brand van. We hebben, de ontbossing is er ook nog. We hebben versmarking in de oceaan. En het waarbeeld kan totaal verloren te combineren. Het is, hoe zeg ik dat zeggen? We hebben natuurlijk een vorige keer een jesthand die ons weer, we hebben een winterhand die ons weer, een mighty die ons weer, een simmer die ons weer. Nou, deze jest doet ik ons. Dan hoor ik gewoon vorige keer die heren. Nou, daar ben ik eigenlijk wel benieuwd naar. Laten we eens even. Gisteren al ja, voor Utrecht is er iets voor de seizoen? Ik bedoel, nou, ik denk dat een officiële winterversissing is 4 voet en bovendien we hebben nou de jest natuurlijk. We hebben nou de jest, nee, maar de jest kan wel eens, het vervolg van deze jest kan wel eens zijn dat ik nog een keer lekker in stabiele periode kom. En vooral september is daar de maand van. Maar dat we in oktober, november, ik wil eens een keer echte stormen verwachten kunnen. Hek extremen dus. Zo is het behoorlijk. Ja, goed. Dat we samen kennen. Ik vind het al extreem hoe de luchtdrukverdeling constant is. Even een aantal dagen een hege drukgebied, denk ik, nou jongens, nog eens trekken. En binnen 4 dagen is dat weer voort. Samen rommelt het weer voort. Ja. Maar goed, dat is weer in zinspraak. Maar dat je zo'n lange, enorme, droege, hitte simmers, dat je die hek hebben. Hè? Dan is het wel een stabiele luchtdruk, zo is het al. Ja, dan is het wel stabiel. Ja, maar dat kind dus daar commandeer ik weer samen waarom komen. Maar we kunnen ook wel eens een paar jaar te meer te gaan waarbij het net helemaal zo rent als het de Aronieren. Nee, oké. Dat de instabiliteit inbakt zit, heel tijd. Ja. Even per oren denk je, Piet, ik 24 hier op tv. Ja, ik ben 24 jaar op tv. Ja. Nou, op een landelijke televisie. Ja. Dankjewel. Ja, ik ben er wel trots op. Het is ook wel een record. 24 jaar. Maar hoe haast dat vol? Want dat is er haast altijd volgens mij, hè? Haast altijd. Ik ben 2 keer ziek geweest. Ik heb mijn verkoudheid en griep en zuiver draaide ik altijd wel terug op aspirines. Of op paracetamols. Ja. Maar nog toen het werk, nog toen alles was dost en alles was inkomst. En we zijn natuurlijk voor SBS een soort het loon in West. Ja. Zien er mensen enthousiast op je te wachten. En ja, en van alles moet waar. We hebben in Stormsteen, we hebben winterhand, we hebben sneeuwhand, we hebben alle steden toch dan gaan we terug. Ja. Helemaal mooi. Ja. Nog een lokbeestje erbij. Dat is nog maar even terug hier meest. Ik bij de omroep.
En het tweede punt is, die hebben we nou even net bij ons, omdat we in Engelse tuin rennen. Maar er heeft een scheurkalender uitgebracht. Hebben we het jij er ook al zo gewoon? Ja, hebben we het eerder rond. De scheurkalender. Elke Is dat dag. iets nice of is dat al eerder? Want dat is nu dan even ontgaan. Nou, bij SBS zet hem die, maar dit is totaal oors. Hier hebben we echt alle teksten zelf betocht. Oké. Nou, betocht. Uit de statistiekgevers waar je hebben, we hebben alles. Je vindt geen tatten van. Het is net het standaard werk. Oké. Nou, we Er hebben... staan wat persoonlijke verhalen zien, er staat van alles in. We zijn onderwijs naar de waarkamer, daar liggen Ja, daar paar kopieën, dus ja. zitten ze even terug in de bladeren in de Ja, de ouders. mooiste dingen van mij nemen. Oh, geweldig. Dan, maar hij, per 2022 start hij, hè? Dus net dat we nou... Nee, maar zo net begint we kunnen niet beginnen te scheuren direct. Niet direct bij ANWB, nee. Oké, Piet. Verder nog nice op het waarfront. Wel opmerkingen, waarschuwings. Voor de korte termijn en de middellange termijn. Voor de korte termijn is het net zo vol op de waskorgen. Dit weekend dan hebben we even wat een dip, maar wat buien. Maar ik verwacht je dit weekend toch wel dat de simmer weer wat herstelt. En het is een prachtige luchtdrukverdeling daar. Maar hege druk over Scandinavië de Noordzee. Ja. Hoi, maar hege druk over Scandinavië de Noordzee. En het is bij jezelf dat dit in de winterbad dan hebben kunnen reden zit. En het is al de 12 of 13 keer dat we dit soort luchtdrukverdelingen hebben. En misschien altijd hoop voor de winter. Ik geef het erbij in. We Stefan Dupont weer. Bedankt, Piet. Oké. Tot de volgende keer. Joe.